Hey Muggles Wizards, ik ben Niels van Muggelcruise. Vandaag gaan we een wand display maken. Deze display is eigenlijk vrij simpel om te maken. Wat je eigenlijk nodig is gewoon eigenlijk een vrij dikke ronde stok. Een klein plankje, dan nog een dun stokje, van die haakjes en wel dunne vuistjes, 3 mm ongeveer voldoende. Zo, dan gaan we er eens aan beginnen. Hè. Display die ik dan heb gemaakt, zie, het is heel gemakkelijk om te maken eigenlijk. Je kunt dan de wand er zo opzetten, zo. Voilà. En dan kun je hier ook dan dat naaitasje erop zetten. Ja, dat gaat dan sowieso wel geschilderd moeten worden. En dan kun je zelf nog kiezen ofwel zet je hier nog van die symbooltjes of weet ik veel wat. Je kunt er eigenlijk heel veel nog mee doen, wat je zelf wilt. En zie, dat is heel gemakkelijk gemaakt. Die stokjes zelf, die kun je gewoon kopen. Ik zeg maar, ik doe het zelf zaak voor 4 euro. Die is een stok van 2,40 meter, geloof ik. Dat is. Die dunne stokjes ook, dat is ook iets van een 2 euro ongeveer. Die plankjes, de meeste van die doe het zelf zaken, die we wel van de afval houdt. Dan doe je dat zelf voor een appel en een ei. Kopen of zo. Je hebt echt totaal niet veel nodig, of misschien een stukje afvalhout zelfs. Ik ga nog even een close-up maken om alles wat dichter bij te laten zien. Dit was de doe-het-zelf video van de wand display. Je hebt het zelf gezien, het is heel gemakkelijk om te maken. Ik kan die zelf nog een beetje aanpassen, ik kan die nog wat schilderen. Dat is gewoon als bloot hout, dat vind ik zelf persoonlijk niet zo heel schoon. En zeker omdat het de wand display is van
Sneep gaat dat worden. Hier gaat nog een tekst op schrijven, always. Voilà, dan gaat hij wel klaar zijn. Ik ga dat zeker nog laten zien aan jullie. Je kunt mij ook zeker volgen op Facebook. Daar gaat zeker de foto op te komen staan van deze One Display als die volledig klaar is. Dus bedankt om te kijken. Vergeet zeker niet te abonneren. Naast het knopje van abonneren ziet u een notificatiebelletje. Als u daarop klikt, krijgt u als eerste melding van mijn nieuwe video's. Zo, voilà, dat was het dus. En dan zien we elkaar heel snel terug. En niet vergeten, don't let the muggles get you down. Ciao!